Kabinet belooft alternatief voor kwestie Hedwiggepolder. Goedenavond. Het kabinet heeft de Tweede Kamer plechtig beloofd een goed alternatief te zoeken voor het onder water zetten van de Zeeuwse Hedwiggepolder. Dat moet het verlies van natuurgebied compenseren als de Westerschelde wordt uitgediept. Binnen de regeringscoalitie brokkelt het vertrouwen af dat het kabinet inderdaad komt met een goede oplossing. Met op de publieke tribune tientallen ongeruste zeeën debatteerde de Kamer over de Westerschelde. Het kabinet wil de Westerschelde verdiepen om zo de haven van Antwerpen toegankelijker te maken. En het wil ontpoldering van de Hedwiggepolder voorkomen, in tegenspraak met de Westerschelde-verdragen. Coalitiepartij de ChristenUnie gaf aan geen alternatief te zien voor ontpoldering. Nu merken we gewoon in de discussie dat je eigenlijk een beetje uit alle opties raakt. En ook voor de PvdA is het moment dichtbij om het verzet tegen ontpoldering op te geven. Als de minister nu al weet dat zij geen zekerheid kan verschaffen over onze voorwaarden, de voorwaarden van en herstel en verdieping en op tijd, dan vinden wij als Partij van de Arbeid-fractie het maar beter om meteen de knoop door te hakken en niet langer iedereen in onzekerheid te laten en over te gaan tot de ontpoldering van de Hedwiggepolder. Van de coalitiepartijen klonk alleen het CDA nog zeer strijdig. Die partij heeft nog al het vertrouwen in een goede afloop voor de Zeeuwen. De Zeeuwse wapenspreuk, het werd al gezegd, luidt niet voor niets. Luctor et emergo. Ik worstel en kom boven. Rond 21:15 werd het debat geschorst. Minister Verburg van Landbouw werd tijdens het beantwoorden van vragen onwel. Volgens de Kamervoorzitter valt de toestand van de minister mee. Maar het debat wordt wel op een andere dag voortgezet.